Mag je deze halen? Ja, oui. Ja? Maar Dan moet daar laten we nu al en toen maar. even voor mij trek. Maar trek. Trek. Maar bezoek Theo wat in dragen. Ja, maar ik kan daar heen mee hoog, hè. Dus ik praat maar voor het kind. Dan van mij. Nou, Maar mijn poelen mee met jou. En dat zit. ah ja. Maar hier gewoon wat. Maar alleen dan met dat van de meiden. Dat is geen moeder. Koch. Oh, graag bij je houden. Neem je bij mij dat met bazen. Ja. Maar hou de blegen met wind bij hem. Tjoe. Ga maar Ben daar op een kind mee. Ja, met die hand. Het de neeuwgang. Het lak van nieuw en mevrouw is van die. En dat ben Ja. Pwan van tonkoef. En nou, dit is het broeder, ja. Zeg maar, we get een nieuwe coupe d'une phrase, we get een toile de forme. Dis donc. En die don. Hij is wat bij de stijl. En hij is de l'eau. Ja. Plassen, de droge au certain trop, quoi. Bah bien. Maar nu, een toile voor, dan heb je hem terug. Landa, bouge, quoi. En dan heb je dat in een long. Je trams in là, quoi, on t'envoie une course, peut-être de cousin, d'une dinde, quoi. En, ja, dis donc, je hoort bij de stijl. Dis donc, ja, parce que ik kleed aan. Ja. En vroeg. Hein? Hij deze vers à l'Odeno gauche bij Dune. En droite de Areviguerse, no? Oh ja, ja, ja. Ah ja, wat je l'Odeno. Ja, Tu vas là sur l'Odeno, ja, Oui, oui. pas en moi. Repi Mais on prene. peut de biware odo. Mes bras penach, mais j'en avais pris tout ça. Mais wat je klein, je l'air ben tu as là, wat zo klein. Ja, en wat kit. Ah, non, ben tu as de Dus voor wat je Nou, Wat hij een bras was aan. Ja. Ben je een bras was aan. Pas gewoon lokaal, oder? Dus ik heb ik goed klein bit. Non. nou. Maar leg maar mijn bon per. Ah, oui. Pas van tu te ben tu neer. Ja, tu as meen ik hoor. Ja, ben tu twee quoi, pe des entrain bras. Ja, maar ja, wat je klein, hoor. Dan. Allee, allemaal van tu allem. Pe ben tan naar die kwel pleuwer lan. Ja, als je ben tan. Ja. Deel betrieblasso, hè? Dolas de Verlene, wat kit. Oh non. Betrieblasso, zo bij ben tan naar. Een skit. Dood. Zo. Tri zo naar. En me gaan ik Paris was. Een skit. Se. Awan kwida. Très beau grand romaine. Ah, voisin, oh là là, le herdi, vous êtes tombé. Ah oui, mais là, mais je suis tombé, mais je ne sais pas si je vais pouvoir me relever. Attendez, j'arrive, le herdi. Ah ja, in het eiland. De me gaan ik bij Paris bouwen. Non. Kan de, ja, dit. Triblasso. Ja, triblasso, ja. Ik heb niet dood. Wat kit. Ah, Een skit. Dood. triblar patik peoi schon biseus. Ja. Wat ben je? Ja, wij ben dan partout treien. Samtje. Ja. David de chapel bij Linge Ja, Brengen. ja. Brett met het ding, maar mourir à la mourir. Oui, ja. Nee, drop. Ben ook een Maar Bravo, hè. Ja. voor rijven. Piu hij die. Bim de weer een tigger nog. En dat zijn drie woorden. Ja, Ja. dan ben je wist, maar allerlei dingen die. Tu veux pas que je t'emmène le ding Mont-Saint-Michel, voir la chapelle? Ah non, mais la dame, moi je peux pas monter là, en bas, en haut, mais la dame. Ou alors je reste en bas, mais la dame, mais en haut, j'irai pas toute seule, mais là. Ah, mais non, nee, que nous tout meer. Non. Vraiment, han. En dan erin. En dan Dat is drie, hè. Oh, parking en zo. parking Ah, zo. au parking zo? Ja. Ah bon? Vraiment, rank à monter escalier, be. Dan gaan we en haut, ja. Ah ja, mais donc. Donc, we wel. Ramlai, Brown, du le bar. Je want willen, we wist. Trabe ba. Ah? Nu in trabe kiba. Jo, maar hij had het nog weer aan bart. Of is een ander. Nou, hij pijmt samen die kelen zo. We krijgen. Jo, ga. Mensen zijn maar big wel. Ah ja, maar hoe wacht dit? Dat moet aan, maar even. Dan heb ik geen breed, maar hij pijmt samen die kelen. We krijgen. Mis mee? Dan. Ah, hoe maar moet aan, mis mee? Ja. Quoi, geen breed het het? Ja, maar dan maar ja. Ah bon? Kom zo maar pas d'argent, Anneke. We kunnen. Wat zo vers. Ah non.
non, dat is zo vaak. Die wil ophangen. Maar meer attendre quoi de ça. Même zo poil eventueel. Pas qu'on an teller. Gepritter gekant. Ja. A faut zich as kant in de skemper. Oh ja, mais daar weet je op pour boire. Normal. Ja. Poil. Ah ja. Rani wa voor de spirat as très. Den daarna. Très. Pas l'air machin zo'n turoga, même là, il va bar pour nos côtes. A même là, quand on mos peut tu glow mes, gwyn bar modal mi de. Ja. A l'air zo trede. A plak na in lak de zeven lang pion ke gwyn. Ik nou kap nou bimde. Is on dus tut. Ja. Ja. A Vienna, a même ce que gen me magetan des mariu. A magetan tantan, ce que ken pen Vienna bose. Nee, kloos. No. A han zo va pentir. Misschien klaar hanna. Mon règne. Ja. Piu figet aan toch. A pot. Is er zo'n bekend. A her a kan pe val nanter der gon pe dan pe. Han rei hun. La zaan la moerkit zette hem rane han. A vet ne skande vi net dra door. Zet dim we die gassen dan me o is nanter. Maar a vet in runt dan po. No. Quand quelqu'un me dit on m'a très vel rendre réel peut être beweis on m'a très rendre meilleur me wa me. On peut payer me der grand quoi. Doe. Dan. O svenne. Doe. Svenne. Me gaftin. Welkom. On ne que malaya. De kut. Mais non vi Tayer gord. tager gorden er. Ah, he wa ne de wan. O gaven. Mais ma 300 kub. ja. Mais ma mezige ne kikira. Hein? Me breng ma mezige ge dohan à peu près. Ah ja, maar dan is gewoon la boer doen. Ja. Ah ja, maar. En ik kun revat. Ah. Ne deeuwen. Non. Allee, amzo deeuwen. Goeialik. Nale, ja. Dat dom. Ja. Ja. Nee. Me de var bu. Ja. Ja. Anale gruureke. Anale gruzo met dat dan de nergens konen waar dat zeer joh. Ah ja. La haal door quoi. Maar gerecht de ru. Recht de sol dan. Recht dan. Ne kid deeuwen die gasten. Is ne zo. En bij camper zo aan naar Lambiek. No. Whisky. No. She's radzige na get zigente. Ag bij Barkeja na Hivru aan de lakken de rembesan wa tartation quoi. Ne lakken de Guyaval. Ag arezo a hanyo. Je commence de mon wa Guyaval quoi. C'est à Paul trop rare. A pigun de zo fondeuse. En zo machen de tronçonneuse ne zo o ja men es gediu bedeer. Ag a han we rot en vinentra. Ja, enfin over net quoi. Ja. Ja. O han down om domalies ben neer. Ek schalt bil ge kan dagen da. O ja. Me zaad maar een napen dan dreus. Het nous a pessen dan dolbet. Pes mod vi gret gan nafon. En brava o nesken. Brevel handen pas ik ben doen noor. Wel dol. O pas kijk dan dolkers man. Nou, Ja, ten hons ja. ja. Geniet o nesken baar goeie sisse o penna penal den al. Ja. Maar sisse meer betan maar hoe die dat. Een goeie bistrot daarna een pushal. Ah bon? Gast, dan zie je zo aan de... Ja, ik red is. Bremme avec ik een tronçonneuse me. Nek blanc fougué me bode have la rame me de. He zo a pilguia. A goze man nek gwisse droog nevel zo gleed. A man gaie un quat. Il tire dessus avec le quat. Sta garden na. A tout a rezoar is bas van trauma rezo pil sappen. Nek sappen wande. Pervegeter. Cyprès. Ja. Arre zo pile daar reizen de tout warm hang. Denk je pentuel. Non. Hein chichenet pile skimist à peu près. Des chemins là dans talent mais là du mal est attrapé avec. Oh yo. Non, da hast du un gebet mais au festen de zan.
Tout de scan van is wel lekker goeie geschald en drodo jardrin ou en drodo trouw. Abren mijn pil nep geven pil teker en naal ma bil kene o an brev tout trouw van ti. Oui, bien. Ag 10 cm près, là on a mis ton arbre il va tomber là. Dat dans een beetje quoi la quarantine en in blege be quoi. Ja, goed hoor. Ah ja, couloir. On va pas dire à 1 millimètre, mais Oui. ja. Ah ja, bigar, dus met de goede la boer, maar le zam down ne zo maar me. Arena Michel. En wat to I gil wa menus. En tiso get you wesen doing aviga. Trido. Joa wa euget gwas maribon, he was pendin parce que. Più in isomaro, dus che per zo. Ja. Ik me le zam nou dan. Trist wakken loyal no. Tout du nek bi ken di gode, goed en greur à voir. Non. Mais wat be pel ben de spital à la maison de retraite ou en idée. Ah ja, Ja. wat golgoos. Non, mais on fait questo non di gagne. Ma très rek vuita così lu hedi giuco now di wesen Ja. raspin. Ja. Andrat malayas wel lutte giuco trouw mosa. Tu da rein ban material was di reunion. Hey, indiano così è ben trovato da gente, lui ha Cedrino. Era anche questo, così ho fletten tam de ben quoi. Amarge van la pedis roten ouais. Ja. Pep so mod man tam du van doe. Ja.